أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Na het reciteren van de tashahhud, ta'awuz en surah al-Fatiha verklaarde Hazrat Khalifatul Masih V, Ayyadahullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz: Ik was eerder gebeurtenissen aan het vermelden in het leven van Hazrat Usman radiyallahu anhu, betreffende zijn martelaarschap en de daaropvolgende gebeurtenissen. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu heeft ook kort geschreven over de gebeurtenissen na zijn martelaarschap. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu schrijft: Medina viel in de handen van dezelfde mensen. Bovendien waren de daden van deze individuen in die dagen uiterst schokkend. Ze hadden Hazrat Usman radiyallahu anhu al gemarteld, maar ze maakten zelfs bezwaar tegen het begraven van zijn lichaam, waardoor hij 3 dagen lang niet begraven kon worden. Uiteindelijk vatte een groep metgezellen de moed en begroeven hem 's nachts. Deze personen belemmerden ook hun weg. Echter, sommige mensen dreigden hen hevig aan te vallen, waardoor ze zich terugtrokken. De heilige profeet, vrede zij met hem, had profetieën gedaan met betrekking tot Hazrat Usman radiyallahu anhu. Deze worden als volgt vermeld. Hazrat Abu Musa Ash'ari vertelt: de heilige profeet, vrede zij met hem, ging een tuin binnen en droeg mij op de wacht te houden bij de ingang. Ondertussen kwam er een individu aan die toestemming vroeg om binnen te komen. De heilige profeet, vrede zij met hem, zei: laat hem binnenkomen en geef hem de blijde tijding van het paradijs. Ik zag dat deze persoon Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu was. Een ander individu kwam daarna en vroeg toestemming. Hierop zei de heilige profeet, vrede zij met hem: laat hem binnenkomen en geef hem de blijde tijding van het paradijs. Ik zag dat het Hazrat Umar radiyallahu anhu was. Daarna kwam een andere persoon en vroeg om toestemming. Daarop bleef de heilige profeet, vrede zij met hem, een paar ogenblikken stil en zei toen: laat hem binnenkomen en geef hem de blijde tijding van het paradijs. Hij zal echter een grote beproeving ondergaan. Ik zag dat deze persoon Hazrat Usman bin Affan radiyallahu anhu was. Hazrat Anas radiyallahu anhu vertelt dat de heilige profeet, vrede zij met hem, de berg Uhud beklom samen met Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu, Hazrat Umar radiyallahu anhu en Hazrat Usman radiyallahu anhu. De berg Uhud begon te beven, waarop de heilige profeet, vrede zij met hem, zei: O Uhud, stop. De verteller zegt: ik geloof dat de heilige profeet, vrede zij met hem, ook met zijn voet op de berg stampte en zei: een profeet, een siddiq en 2 martelaren staan bovenop je. Hazrat ibn Umar radiyallahu anhu vertelt dat de heilige profeet, vrede zij met hem, een bepaalde wanorde en strijd vermeldde en zei: deze persoon gedood zal worden tijdens deze wanorde in een staat van onderdrukking. En terwijl hij dit verklaarde, wees hij naar Hazrat Usman radiyallahu anhu. We vinden de volgende overleveringen over de erfenis die Hazrat Usman radiyallahu anhu achterliet.
Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah vertelt dat op de dag dat Hazrat Usman radiyallahu anhu werd gemarteld, zijn schatbewaarder 30.500.000 dirham en 150.000 dinar had, die toebehoorden aan Hazrat Usman radiyallahu anhu, waarvan alles werd geplunderd. Hazrat Usman radiyallahu anhu had ook 1000 kamelen, die in Rabaza werden gehouden. Rabaza is een nederzetting gelegen op een reisafstand van 3 dagen, van Medina op de route van Hijaz. Hij had ook 200.000 dinar achtergelaten in Paradis, Khaybar en Wadi al-Qura, die hij zou besteden aan liefdadigheid. Het is al eerder vermeld dat Hazrat Usman radiyallahu anhu zei: ik was vroeger een rijk man. Echter, nu heb ik slechts 2 kamelen voor Hajj. Het is mogelijk dat deze overlevering verwijst naar een tijd waarin een dergelijke overvloed aan rijkdom aanwezig was in de nationale schatkist die de verteller heeft toegeschreven aan Hazrat Usman radiyallahu anhu persoonlijk. Het is ook mogelijk dat hij deze rijkdom bezat, maar in plaats van het aan zichzelf te besteden, gaf hij het weg als liefdadigheid en besteedde het in het nationale belang. Niettemin, dit is 1 vertelling die ik heb vermeld. Een andere overlevering dat op hem persoonlijk betrekking had, is ook al eerder vermeld. Verder blijkt uit de verhalen van de schatbewaarders die waren aangesteld om de bezittingen van de schatkist te bewaken, duidelijk dat deze rijkdom toebehoorde aan de schatkist waarvoor zij waren aangesteld om er toezicht op te houden. De vertellingen van de metgezellen over het martelaarschap van Hazrat Usman radiyallahu anhu zijn als volgt. Hazrat Ali radiyallahu anhu werd gevraagd om over Hazrat Usman radiyallahu anhu te vertellen. Hazrat Ali radiyallahu anhu zei: hij was een individu die zelfs door de meest verhevene tot Zulnurain werd verklaard. Dit wil zeggen, hij werd geacht Zulnurain te zijn, zelfs in de ogen van God de Almachtige. Hazrat Ali radiyallahu anhu zei: Hazrat Usman radiyallahu anhu was de vriendelijkste onder ons allen. Toen Hazrat Aisha radiyallahu anha te weten kwam van het martelaarschap van Hazrat Usman radiyallahu anhu, zei ze: deze mensen hebben hem gedood. Hoewel hij het vriendelijkst was voor zijn verwanten en ook God meer vreesde dan zij allen. We vinden een overlevering over het gebed van de heilige profeet, vrede zij met hem, voor zijn schoonzonen. Er staat geschreven in Al-Istiab dat de heilige profeet, vrede zij met hem, zei: ik heb gebeden tot mijn Heer, de bezitter van glorie en majesteit, om niemand de hel binnen te laten gaan die een schoonzoon van mij is, of van wie ik een schoonzoon ben. Met betrekking tot de kleding en het uiterlijk van Hazrat Usman radiyallahu anhu is het overgeleverd door Mahmoud bin Labid dat hij Hazrat Usman bin Affan radiyallahu anhu zag reizen op een muilezel en zijn lichaam was bedekt met 2 gele mantels. Hakam bin Sald vertelt: mijn vader vertelde mij dat hij Hazrat Usman radiyallahu anhu een preek zag houden. Hij droeg een zwart gewaad en zijn haar was gekleurd met henna. Hazrat Sulaim Abu Amr vertelt dat hij Hazrat Usman bin Affan radiyallahu anhu een Jemenitisch gewaad zag dragen dat 100 dirham kostte. Mohammed bin Umar vertelt: ik vroeg Amr bin Abdullah, Urwa bin Khalid en Abdurrahman bin Abu Zinad over het uiterlijk enzovoort van Hazrat Usman radiyallahu anhu. Ze zeiden allen unaniem dat hij nog erg lang, nog erg klein was. Hij had een mooi gelaat, een zachte huid en een dikke en lange baard. Hij had een lichtbruine huidskleur, was sterk gebouwd, had brede schouders en had dik haar. Hij zou zijn baard geel kleuren. Waqid bin Abu Yasir vertelt dat Hazrat Usman radiyallahu anhu zijn tanden liet binden met een gouden draad. Hazrat Musa bin Talha verhaalt: ik heb waargenomen dat wanneer Hazrat Usman radiyallahu anhu zijn huis verliet op een vrijdag, hij bedekt zou zijn met 2 gele gewaden. Hij nam dan plaats op de preekstoel en de muezzin de azan opriep. Wanneer de muezzin klaar was, stond hij op met de steun van een staf
en hield hij de preek terwijl hij eraan vasthield. Hierna kwam hij van de preekstoel af en de muezzin sprak de ikama uit. Hassan vertelt, ik zag Hazrat Usman radiyallahu anhu slapen in de moskee, waarbij hij zijn gewaad als kussen gebruikte. Musa bin Talha vertelt dat Hazrat Usman radiyallahu anhu op vrijdag stond met de steun van een staf. Hij was knapper dan alle anderen. Hij zou gekleed zijn in 2 gele gewaden. 1 voor het bovenlichaam en 1 voor het onderlichaam. Hij beklom dan de preekstoel en ging zitten. De heilige profeet, vrede zij met hem, had een ring waarop Mohammed Rasulullah was gegraveerd, die de heilige profeet, vrede zij met hem, altijd droeg. In verband hiermee vinden we een vertelling. Hazrat Anas bin Malik radiyallahu anhu vertelt dat toen de heilige profeet, vrede zij met hem, van plan was een brief te schrijven aan de Byzantijnse koning, werd hem verteld dat als de brief geen zegel bevatte, de brief niet gelezen zou worden. Hierop maakte de heilige profeet, vrede zij met hem, een zilveren ring en liet er de volgende woorden in graveren: Mohammed, de boodschapper van Allah. De verteller verklaart, het is alsof ik nog steeds de helderheid van die ring aan zijn hand kan zien. Dit wil zeggen, hij herinnert het zich zo levendig. Hazrat Anas radiyallahu anhu verhaalt dat de heilige profeet, vrede zij met hem, deze ring droeg. En na hem droeg Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu het. Na hem droeg Hazrat Umar radiyallahu anhu het. Dan tijdens de khilafat van Hazrat Usman radiyallahu anhu zat Hazrat Usman radiyallahu anhu op een dag bij een waterput, genaamd Aris. De verteller verklaart dat Hazrat Usman radiyallahu anhu de ring tevoorschijn haalde en ermee begon te spelen toen het viel. Dit wil zeggen, hij begon het rond zijn vinger te draaien. We zochten 3 dagen lang met Hazrat Usman radiyallahu anhu naar de ring. Al het water uit de put werd ook leeggegoten, maar de ring werd niet gevonden. Hazrat Usman radiyallahu anhu was zeer verontrust over het verlies van de ring en kondigde aan dat degene die de ring zou vinden een grote geldelijke beloning zou krijgen. Toen alle hoop verloren was om de ring te vinden, gaf Hazrat Usman radiyallahu anhu opdracht om dezelfde zilveren ring te laten maken. Dus werd er een identieke ring gemaakt met de gravure: Mohammed, de boodschapper van Allah. Hazrat Usman radiyallahu anhu droeg de ring tot aan zijn overlijden. Op het moment van Hazrat Usman's radiyallahu anhu martelaarschap nam een onbekende persoon de ring. Hazrat Usman radiyallahu anhu maakte deel uit van de Ashra Mubashra. Hazrat Abdurrahman bin Akhnas radiyallahu anhu vertelt dat hij in de moskee was toen een individu over Hazrat Ali radiyallahu anhu sprak op een zeer respectloze manier. Hierop stond Hazrat Said bin Zaid radiyallahu anhu op en zei: ik getuig dat ik de heilige profeet, vrede zij met hem, zeer zeker heb horen zeggen dat 10 individuen zeker het paradijs zullen binnengaan. De heilige profeet, vrede zij met hem, zelf zal het paradijs binnengaan. Abu Bakr zal het paradijs binnengaan. Umar zal het paradijs binnengaan. Usman zal het paradijs binnengaan. Ali zal het paradijs binnengaan. Talha zal het paradijs binnengaan. Abdurrahman bin Auf zal het paradijs binnengaan. Zubair bin Awam zal het paradijs binnengaan. Saad bin Malik zal het paradijs binnengaan. En als ik wil, zou ik de 10e individu ook kunnen noemen. De verteller verklaart dat de mensen vroegen naar de identiteit van de 10e persoon. Hazrat Said bin Zaid radiyallahu anhu zweeg even. De verteller vertelt dat sommige mensen opnieuw vroegen wie de 10e persoon was, waarop hij zei: Said bin Zaid, dit wil zeggen hijzelf. Ik heb deze vertelling eerder vermeld met betrekking tot Hazrat Said bin Zaid radiyallahu anhu. Met betrekking tot Hazrat Usman radiyallahu anhu, die gezegend is met het gezelschap van de heilige profeet, vrede zij met hem, in het paradijs, vertelt Hazrat Talha bin Ubaidillah radiyallahu anhu dat de heilige profeet, vrede zij met hem, verklaarde: iedere profeet heeft een vriend en mijn vriend is Usman. Hazrat Jabir radiyallahu anhu vertelt: bij een gelegenheid waren we in een huis met de heilige profeet, vrede zij met hem, en een groep van de Muhajirin metgezellen. Onder de aanwezigen waren Abu Bakr, Umar, Usman, Ali, Talha, Zubair, Abdurrahman bin Auf en Saad bin Abi Waqas. De heilige profeet, vrede zij met hem, verklaarde: ieder van jullie gaat naast zijn metgezel staan. De heilige profeet, vrede zij met hem, ging toen naast Hazrat Usman radiyallahu anhu staan
en hem omhelzend, zei de heilige profeet vrede zij met hem tegen hem: Anta waliyi fid dunya wa waliyi fil akhirah. Jij bent mijn vriend in dit leven en in het hiernamaals. Abu Sahla, de bevrijde slaaf van Hazrat Usman radiyallahu anhu, vertelt: op Yawm ad-Dar, dit wil zeggen de dag waarop de opstandelingen Hazrat Usman radiyallahu anhu belegerden en hem martelden, zei ik tegen Hazrat Usman radiyallahu anhu: O leider van de gelovigen, vecht tegen deze mensen die wanorde veroorzaken. Hazrat Abdullah radiyallahu anhu zei ook: O leider van de gelovigen, strijd tegen deze mensen die wanorde veroorzaken. Hazrat Usman radiyallahu anhu zei: bij Allah, ik zal niet tegen hen vechten. De heilige profeet, vrede zij met hem, had mij een belofte gedaan en ik wens dat die vervuld wordt. Er werden beschuldigingen geuit tegen Hazrat Usman radiyallahu anhu dat hij achterbleef tijdens de slag van Badr, vluchtte van het slagveld in de slag van Uhud en niet aanwezig was tijdens de Bai'at Ridwan. De hypocrieten zouden deze beschuldigingen tegen hem uiten. Usman bin Mohab verhaalt: een man uit Egypte kwam om de Hajj te verrichten. Hij zag een paar mensen zitten. Hij zei een paar dingen om wanorde en tweedracht te zaaien. De man vroeg: wie zijn deze mensen die zitten? Iemand zei: dat zijn de mensen van Quraysh. Hij zei: wie is de oudere man? Ze zeiden: Hazrat Abdullah bin Umar. Hij ging naar hem toe en zei: O ibn Umar, ik wil je iets vragen. Vertel me, weet je dat Hazrat Usman vluchtte op de dag van Uhud? Hazrat ibn Umar zei: ja. Hij zei: weet je dat hij afwezig was bij de slag van Badr en er niet aan deelnam? Hazrat ibn Umar zei: ja. Vervolgens zei hij: weet je dat hij ook afwezig was tijdens Bai'at Ridwan en er niet aan deelnam? Hazrat ibn Umar antwoordde: ja. Uit verbazing zei de man toen: Allahu Akbar. Hazrat ibn Umar zei: kom hier, je hebt beschuldigingen geuit, ik zal je informeren en je de realiteit van de zaak uitleggen. Wat hem betreft, die vluchtte op de dag van Uhud. Ik getuig dat Allah de Almachtige hem vergaf en zijn barmhartigheid aan hem schonk. In die tijd heerste er paniek en verwarring en de ongelovigen hadden het nieuws verspreid dat ze de heilige profeet, vrede zij met hem, hadden gedood. Dus moest hij destijds vandaar vertrekken, als gevolg van de omstandigheden. Niettemin zei Hazrat ibn Umar radiyallahu anhu verder: wat betreft de afwezigheid van Hazrat Usman radiyallahu anhu bij de slag van Badr, de reden hiervoor was dat zijn vrouw, de dochter van de heilige profeet, vrede zij met hem, onwel was. Dus droeg de heilige profeet, vrede zij met hem op achter te blijven om voor zijn vrouw te zorgen. En hij zei tegen hem: je zult een beloning ontvangen gelijk aan degene die in de strijd heeft gevochten. En je zult ook hetzelfde deel van de buit krijgen. Wat zijn afwezigheid bij Bai'at Ridwan betreft, weet dan dit: als er iemand meer gerespecteerd was geweest dan Hazrat Usman in Mekka, dan zou de heilige profeet, vrede zij met hem zeker als afgezant naar de ongelovigen hebben gestuurd, in plaats van Usman. Maar de heilige profeet, vrede zij met hem, zond Hazrat Usman en de Bai'at Ridwan vond plaats toen Hazrat Usman naar Mekka was gegaan om de mensen te ontmoeten. Tijdens de Bai'at Ridwan hief de heilige profeet, vrede zij met hem, zijn rechterhand op en wijzend naar zijn linkerhand zei hij: dit is de hand van Usman. En hij legde deze over zijn andere hand, waarna hij zei: dit is voor Usman. Na dit alles verteld te hebben, zei Hazrat ibn Umar toen tegen die man: ga nu en onthoud al deze punten. Dit wil zeggen dat tegen geen van deze zaken een beschuldiging kan worden geuit. Dit is een verhaal van Sahih Bukhari. De uitbreiding van Masjid Nabawi vond plaats in het leven van de heilige profeet, vrede zij met hem, waaraan ook Hazrat Usman radiyallahu anhu de gelegenheid had deel te nemen. Abu Mali verhaalt van zijn vader dat om Masjid Medina uit te breiden, de heilige profeet, vrede zij met hem, tegen een man van de Ansar die een stuk land bezat, zei dat hij in plaats van dit stuk land een verblijfplaats in het paradijs verleend zou worden. Maar de man weigerde het te geven. Hierop ging Hazrat Usman naar hem toe en zei dat hij het stuk land zou kopen voor 10.000 dirhams. Hazrat Usman kocht het stuk land van hem en ging naar de heilige profeet, vrede zij met hem, en zei: O boodschapper van Allah, u kunt dit stuk land van mij kopen, dat ik van de Ansari heb gekocht. Hierop kocht de heilige profeet, vrede zij met hem, vervolgens het land van Hazrat Usman radiyallahu anhu in ruil voor een verblijf in het paradijs. Met andere woorden,
De heilige profeet, vrede zij met hem, beloofde toen hetzelfde aan Hazrat Usman, in die zin dat hij een verblijfplaats in het paradijs zou krijgen. Hazrat Usman zei dat hij dit had gekocht voor 10.000 dirhams. Vervolgens legde de heilige profeet, vrede zij met hem, een steen neer en riep toen Hazrat Abu Bakr, die ook een steen neerlegde. Daarna werd Hazrat Umar geroepen, die een baksteen neerlegde. En toen kwam Hazrat Usman en hij legde een baksteen neer. De heilige profeet, vrede zij met hem, vroeg toen aan alle anderen om elk een steen te leggen en ze deden wat hun gevraagd werd. Op deze manier werden de fundamenten gelegd voor de uitbreiding. Sumama bin Hazm Kushari vertelt: ik was aanwezig tijdens de belegering van het huis van Hazrat Usman, toen Hazrat Usman van bovenaf tuurde en zei: ik vraag je in naam van Allah en de islam. Ben je je ervan bewust dat toen de heilige profeet, vrede zij met hem, naar Medina kwam, er geen andere waterput was met zoet water dan de Rumah-put? De heilige profeet, vrede zij met hem, vroeg: wie zal hem kopen, zodat de moslims er naast hem ook water uit kunnen putten? Dit wil zeggen, zowel de moslims kunnen eruit drinken als degene die het koopt. En hij zal in ruil daarvoor een voortreffelijke beloning in het paradijs ontvangen. Hierop kocht ik de put van mijn persoonlijke rijkdommen en deelde het met de gelovigen. Maar vandaag wil je me beletten er water uit te halen en dwing je me om zeewater te drinken. Hierop zei iedereen: bij God, u hebt de waarheid gesproken. Hazrat Usman zei toen: ik vraag jullie in naam van Allah en de islam, weten jullie dat ik mijn eigen bezittingen heb uitgegeven om het leger voor Jaish-e-Usra, dit wil zeggen de slag van Tabuk, voor te bereiden? Hierop zeiden de mensen: bij God, dit is juist. Hazrat Usman zei toen: ik vraag jullie in naam van Allah en islam, zijn jullie ervan op de hoogte dat toen Masjid Nabawi te klein werd om de aanbidders te huisvesten, de heilige profeet, vrede zij met hem, zei: degene die het stuk land van die en die familie koopt en het als onderdeel van de moskee opneemt, hij zal een nog grotere beloning in het paradijs ontvangen. Zo kocht ik dat stuk land van mijn eigen rijkdom en schonk het als een deel van de moskee. En nu willen jullie mij verhinderen om zelfs maar 2 rakats in deze moskee te verrichten. De mensen antwoorden: bij God, dit is juist. Hazrat Usman zei toen: ik vraag jullie in naam van Allah en islam, zijn jullie ervan op de hoogte dat toen de heilige profeet, vrede zij met hem, op de berg Sabir in Mekka was, samen met Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar en mijzelf, toen de berg begon te schudden, de heilige profeet, vrede zij met hem, zijn voeten naar beneden stampte en zei: stop, o Sabir, want de profeet, Siddiq en 2 martelaren staan boven je. Toen ze dit hoorden, zeiden de mensen: bij God, dit is juist. Hazrat Usman zei toen: Allahu Akbar, bij de Heer van de Kaaba. Ze hebben hun getuigenis in mijn voordeel gegeven. Dit wil zeggen dat hij de rang van martelaarschap zou ontvangen. De verdere uitbreiding van Masjid Nabawi in grotere mate vond plaats in het tijdperk van Hazrat Usman. Ik zal dus enkele details en een korte geschiedenis vermelden over deze uitbreiding en ook de vroege omstandigheden. Het is reeds vermeld dat de moskee werd uitgebreid in de tijd van de heilige profeet, vrede zij met hem. Met betrekking hiertoe is er een aantekening dat in Rabiul Awwal van 1 Hijra, oktober 622, de heilige profeet, vrede zij met hem, met zijn gezegende handen de eerste steen legde voor Masjid Nabawi. Deze fundering was ongeveer 3 zara diep, dat is 1,5 meter. De muren van de funderingen werden gemaakt van blokken die uit rotsen waren gehouwen en de hoofdmuur werd gemaakt van blokken klei die in de zon waren gedroogd. De muren werden gemaakt van in de zon gedroogde stenen. Dit betreft de bouw van de moskee. Details over de uitbreiding zullen later ook worden vermeld. De muren van de moskee waren ongeveer 3 of 4 meter breed, dat is ongeveer 2 tot 2,5 voet, en de hoogte was ongeveer 7 zara, bijna 3,5 meter.
De bouw van Masjid Nabawi werd voltooid in Shawwal 1 Hijra, april 623. Hazrat Kharja bin Zaid bin Sabit vertelt dat voor zijn moskee de heilige profeet, vrede zij met hem, de lengte 70 zara ongeveer 35 meter maakte en de breedte bij 60 zara ongeveer 30 meter. Tijdens het leven van de heilige profeet, vrede zij met hem, vond de eerste uitbreiding van Masjid Nabawi plaats in Muharram 7 Hijra, juni 628. Toen de heilige profeet, vrede zij met hem, terugkeerde na de overwinning bij de slag van Khaybar, gaf de heilige profeet, vrede zij met hem, opdracht tot de uitbreiding en renovatie van Masjid Nabawi. De moskee werd niet uitgebreid aan de zuidzijde, dit wil zeggen in de richting van de Qibla, nog aan de oostzijde. Het grootste deel van de uitbreiding vond plaats aan de noordzijde en gedeeltelijk aan de westzijde. Aan de noordzijde stonden enkele huizen, waaronder het huis van een Ansari-metgezel die enigszins aarzelde om zijn huis op te geven. Hierop, zoals eerder vermeld, kocht Hazrat Usman bin Affan dat huis met zijn eigen geld voor 10.000 dinar en overhandigde het aan de heilige profeet, vrede zij met hem. Het grootste deel van de bouw was dus alleen mogelijk naar de noordelijke en westelijke kant. Na deze uitbreiding was de totale oppervlakte 100 bij 100 zara, 50 bij 50 meter. Masjid Nabawi werd voor een tweede keer uitgebreid in 17 Hijra tijdens de khilafat van Hazrat Umar. Hazrat Abdullah bin Umar vertelt dat in de tijd van de heilige profeet, vrede zij met hem, de moskee werd gebouwd van modderstenen. Het dak werd gemaakt van dadelpalmtakken en bladeren en dadelpalmstammen werden gebruikt als pilaren. De moskee bleef hetzelfde gedurende het tijdperk van Hazrat Abu Bakr en er werden geen uitbreidingen of veranderingen gemaakt. Hazrat Umar gaf opdracht om de moskee uit te breiden en te renoveren, maar bracht geen veranderingen aan in het uiterlijk en de bouwstructuur. Hij liet het op de oorspronkelijke fundering staan of liet het oude gedeelte zoals het was. Hij bouwde het in dezelfde stijl en breidde het alleen uit. Het dak werd in zijn oorspronkelijke staat gelaten door gebruik te maken van dadelpalmbladeren, maar de pilaren werden veranderd door gebruik te maken van hout. De renovatie van de moskee werd voltooid in 17 Hijra onder toezicht van Hazrat Umar. Na deze uitbreiding nam de oppervlakte van de moskee toe tot ongeveer 50 bij 50 meter. In feite was het voordien 50 bij 50 meter. Het nam toe tot 70 bij 60 meter. Dit wil zeggen 140 bij 120 zara. Uit deze overlevering blijkt duidelijk dat in het tijdperk van Hazrat Abu Bakr de moskee in dezelfde staat bleef als in de tijd van de heilige profeet, vrede zij met hem. Het werd echter aanzienlijk uitgebreid vanwege de constructie in de tijd van Hazrat Umar. Vervolgens tijdens de khilafat van Hazrat Usman werd Masjid Nabawi uitgebreid en geconstrueerd. Dit vond plaats in 21 Hijra. Hazrat Usman breidde de moskee uit en reconstrueerde het en om het mooier en sterker te maken gebruikte hij steen, gips en decoratieve stenen. Hazrat Usman bouwde de muren van de decoratieve steen en voor de eerste keer werd Masjid Nabawi wit gekalkt met kalk. Het dak werd gemaakt van teakhout. Toen Hazrat Usman werd gekozen als de khalifa in 24 Hijra, vroegen de mensen hem om Masjid Nabawi uit te breiden. Ze klaagden dat de binnenplaats te klein was, vooral tijdens het vrijdaggebed, en de bijeenkomsten moesten de mensen vaak buiten bidden. Dus vroeg Hazrat Usman advies aan de metgezellen. Ze waren allen van mening dat de oude moskee afgebroken moest worden en dat er een nieuwe moskee voor in de plaats moest worden gebouwd. Op een dag na het leiden van het Zohrgebed hield Hazrat Usman een preek vanaf de kansel en zei: Alle lof behoort aan Allah. Ik ben van plan de moskee af te breken
en in plaats daarvan een nieuwe te bouwen. En ik getuig dat ik van de gezegende tong van de heilige profeet, vrede zij met hem, heb gehoord, dat wie een moskee bouwt, Allah de Almachtige een verblijfplaats voor hem in het paradijs zal bouwen. Voor mij was Hazrat Umar Farooq radiyallahu anhu de reconstructie en de uitbreiding van de moskee die in zijn tijd plaatsvond, is een voorbeeld en model voor mij. Ik heb de mening gevraagd van alle eminente metgezellen van de heilige profeet, vrede zij met hem, en ze zijn het er allen unaniem over eens dat Masjid Nabawi afgebroken en opnieuw gebouwd zou moeten worden. Toen Hazrat Usman het idee van de wederopbouw van de moskee presenteerde, maakten een paar metgezellen hun bedenkingen kenbaar. Ze waren van mening dat de moskee niet moest worden afgebroken. Onder deze metgezellen waren degenen wier huizen naast Masjid Nabawi stonden, en hun huizen zouden worden aangetast als gevolg van dit plan. De meerderheid van de mensen was voorstander van dit voorstel, maar een paar metgezellen maakten hier bezwaar tegen. Hazrat Aflah bin Hamid vertelt dat Hazrat Usman op de kansel wilde staan om raad te vragen aan de mensen. Hierop zei Marwan bin Hakam: dit is ongetwijfeld een nobele daad, dus wat is de noodzaak om de mensen om raad te vragen? Hierop vermaande Hazrat Usman hem en verklaarde: ik wil niemand verplichten of dwingen om iets te doen. Ik zal zeker hun advies vragen. Hazrat Usman verklaarde dat hij zijn standpunt niet aan anderen wilde opleggen en dat wat hij ook zou doen met hun steun zou worden gedaan. Toen zijn plan de steun kreeg van die metgezellen, die een gezond oordeel en scherpzinnigheid in zaken bezaten, kocht Hazrat Usman de huizen die ten noorden van Masjid Nabawi lagen en verwierf zo de grond ervan. Ondanks dat Hazrat Usman een grote som geld aanbood aan de metgezellen om hun huizen te kopen, waren er zelfs toen een paar metgezellen die hun huizen niet wilden verkopen, bijna 4 tot 5 jaar gingen voorbij en ondanks alle inspanningen was hij niet in staat om hen te laten instemmen. Hazrat Ubaidullah Khulani vertelt dat toen de mensen terughoudend bleven om hun huizen aan te bieden en hun argumenten naar voren brachten, hij, Hazrat Usman, hoorde zeggen: jullie hebben allemaal genoeg gezegd. Echter, ik heb de heilige profeet, vrede zij met hem, horen zeggen dat wie een moskee bouwt om het welbehagen van Allah de Almachtige te bereiken, zij zullen door Allah de Almachtige beloond worden met een verblijf gelijk aan dat in het paradijs. Evenzo vertelt Hazrat Mahmoud bin Labid dat toen Hazrat Usman besloot om Masjid Nabawi te reconstrueren, de mensen het niet eens waren met dit plan. Zij drongen erop aan dat Masjid Nabawi in de exacte staat zou blijven, zoals het was in de tijd van de heilige profeet, vrede zij met hem. Hierop verklaarde Hazrat Usman dat wie ook een moskee bouwt om het welbehagen van Allah de Almachtige te verkrijgen, hem als beloning een soortgelijke verblijfplaats in het paradijs zal worden toegekend. Toen Hazrat Usman erin slaagde de mensen te overtuigen, begon hij met het werk in de maand Rabiul Awwal 29 Hijra 649 Christus en tegen de eerste van de maand Muharram 30 Hijra, binnen een periode van 10 maanden, was de herbouw van Masjid Nabawi voltooid. Hazrat Usman hield persoonlijk toezicht op het hele werk en overdag was hij altijd aan het vasten en 's nachts, als hij overmand werd door slaap, dan rustte hij uit in Masjid Nabawi. Hazrat Abdurrahman bin Safina vertelt dat hij zag dat het cementmengsel naar Hazrat Usman Ghani werd gebracht en dat hij, staande, de werkers leidde en toezicht op hen hield. En wanneer het tijd was voor het gebed, bad hij met hen. Soms sliep hij daar ook. Hazrat Usman breidde de moskee uit naar het zuiden in de richting van de Qibla. De muur die naar de Qibla was gericht, werd verplaatst tot waar het nu nog staat. De moskee werd ook ongeveer 25 meter uitgebreid naar de noordkant en ook naar het westen. Er werd echter geen uitbreiding gedaan aan de oostzijde waar de gezegende huizen gesitueerd waren. Aan het einde van de wederopbouw was de totale oppervlakte van Masjid Nabawi nu 160 bij 150 zara, ongeveer 80 bij 75 meter. Tijdens het tijdperk van Hazrat Usman waren er in totaal 6 deuren in Masjid Nabawi.
Voor de eerste keer werden er ontwerpen gegraveerd in de stenen van Masjid Nabawi en werden ze wit gekalkt. Volgens de overlevering van Hazrat Kharja bin Zaid plaatste Hazrat Usman ramen in de naar het westen en oosten gerichte muren van Masjid Nabawi. Onder de huizen die Hazrat Usman moest kopen voor de uitbreiding van Masjid Nabawi was het huis van al-Mu'minin Hazrat Hafsa, radiyallahu anha. In ruil daarvoor kreeg ze een huis waarvan de muur verbonden was met de muur van de Qibla en dat ten zuidoosten ervan was gelegen en er werd een kleine opening gemaakt, zodat ze gemakkelijk in en uit haar huis kon gaan. Ook werd de helft van de eigendommen van de familieleden van Hazrat Abu Jafar bin Abu Talib gekocht voor 100.000 dirhams. Evenzo werd een deel van Darul Abbas gekocht en opgenomen in het gebied van Masjid Nabawi. Behalve dat de muur van de Qibla verder naar het zuiden werd verplaatst, een andere opmerkelijke ontwikkeling in Masjid Nabawi was dat de mihrab van de heilige profeet, vrede zij met hem, ook verder werd verplaatst in lijn met de Qibla. Dit was op precies dezelfde plaats waar de mihrab Osmani zich vandaag bevindt en het gebied van de oorspronkelijke mihrab werd afgebakend. In plaats van modder te gebruiken, gebruikten ze steenslag en werden ijzeren staven in de stenen pilaren geplaatst. Er werd speciale zorg besteed om ervoor te zorgen dat deze nieuwe pilaren werden opgericht op precies dezelfde plaatsen waar de pilaren, gemaakt van dadelpalmboomstammen, waren geplaatst in de gezegende tijd van de heilige profeet, vrede zij met hem. Hetzelfde soort materiaal en architectonisch ontwerp dat door de Byzantijnen werd gebruikt voor de rotskoepel in Jeruzalem, werd ook voor deze constructie gebruikt. Het dak was gemaakt van teakhout dat op houten balken was geplaatst en deze werden ondersteund door stenen pilaren met ijzeren staven erin. Aangezien Hazrat Umar werd gemarteld in de mihrab van de heilige profeet, vrede zij met hem, terwijl hij het gebed leidde, dus om te voorkomen dat een dergelijk incident opnieuw zou plaatsvinden, bouwde Hazrat Usman een maksura, dit wil zeggen er werd een omheining gebouwd voor de rijen waar de aanbidders staan en waar de preekstoel is. Het was gebouwd van bakstenen en had kleine gaatjes en openingen, zodat de gelovigen de imam konden zien. Dit was de eerste voorzorgsmaatregel die werd gebouwd in Masjid Nabawi en die later werd aangenomen als een officieel architectonisch kenmerk in Damascus als een veiligheidsprotocol voor de khulafa van de Banu Umayya. Dit wil zeggen om muren te bouwen rond de mihrab om deze te beveiligen, maar toch de gelovigen in staat te stellen de imam te zien. Daarna werd de moskee in verschillende tijden steeds verder uitgebreid. De beloofde Messias al-Islam verklaart: ik vergelijk Hazrat Usman radiyallahu anhu met Hazrat Suleiman al-Islam, want hij had ook een grote passie om gebouwen te bouwen. Het tijdperk van Hazrat Ali radiyallahu anhu was gevuld met interne verdeeldheid. Muawiyah was aan de ene kant en aan de andere kant was Hazrat Ali radiyallahu anhu, en als gevolg van deze oneenigheid was er veel bloed vergieten onder de moslims. In die 6 jaar werden er in de islam geen grote werken uitgevoerd. Al deze werken kwamen tot een einde met Hazrat Usman, omdat na hem de burgeroorlog begon. De beloofde Messias al-Islam verklaart verder: het is niet noodzakelijk dat moskeeën een solide en vaste structuur moeten zijn. In feite kan een gebied aangegeven worden voor de moskee, gemarkeerd met een grens. Een afdak van bamboe of ander materiaal kan geplaatst worden om beschutting te bieden tegen de regen enzovoort. God de Almachtige houdt niet van extravagantie. De moskee van de heilige profeet, vrede zij met hem, was gemaakt van de takken van dadelpalmen en is zo gebleven. Later, tijdens het tijdperk van Hazrat Usman, die een passie had voor bouwen, versterkte hij de structuur van de moskee nog meer. Ik denk er soms over na dat de namen van Hazrat Suleiman al-Islam en Hazrat Usman radiyallahu anhu nogal op elkaar lijken in klank, en misschien is het te wijten aan hun gedeelde wens. De uitbreiding van Masjid al-Haram begon in 26 Hijra. Hazrat Usman herstelde de herkenningspunten binnen de Haram en breidde de Masjid al-Haram verder uit. Hazrat Usman kocht de nabijgelegen huizen en nam dat gebied op als onderdeel van Masjid al-Haram.
Sommige mensen verkochten hun huizen met plezier, maar sommigen waren daar niet toe bereid. Hazrat Usman probeerde hen op alle mogelijke manieren te overtuigen, maar zij bleven vastbesloten in hun beslissing. Uiteindelijk op instructie van Hazrat Usman werden die huizen neergehaald en het bedrag werd aan de schatkist gegeven. Hierop begonnen mensen onrust te zaaien tegen Hazrat Usman en dus liet hij hen arresteren en in de gevangenis zetten. Hazrat Usman zei toen tegen hen: weten jullie waarom jullie de moed hebben gehad om op deze manier te handelen? Deze moed die jullie tonen, komt door mijn barmhartige aard. Hazrat Umar deed ook hetzelfde, maar jullie creëerden geen wanorde tegen hem. Later sprak Abdullah bin Khalid bin Usaid met Hazrat Usman over degenen die onrust hadden gesticht, waarop zij werden vrijgelaten. बहरी बीड़ा जो था पहला इस्लामी बहरी बीड़ा 28 हिजरी में, ये भी हज़रत उस्मान के ज़माने का। De allereerste vloot in islam werd opgericht tijdens het tijdperk van Hazrat Usman in 28 Hijra. Amir Muawiyah bin Abu Sufyan was de eerste persoon die een zeeslag uitvocht tijdens het tijdperk van Hazrat Usmans khilafat. Amir Muawiyah vroeg al eens eerder toestemming aan Hazrat Umar om deel te nemen aan een zeeslag, maar Hazrat Umar gaf hem geen toestemming. Toen Hazrat Usman khalifa werd, heeft Amir Muawiyah dit nog een paar keer aangehaald en hiervoor toestemming gevraagd. Uiteindelijk gaf Hazrat Usman hem toestemming, maar verklaarde dat hij niemand moest betrekken om deel uit te maken van het leger, nog een lot moest trekken om te beslissen. In feite geef hen de keuze en neem alleen degenen die met je mee willen gaan en hen bijstaan. Amir Muawiyah deed zoals hem was opgedragen. Abdullah bin Qais werd aangesteld als de bevelhebber van de zeemacht en hij vocht in totaal 50 veldslagen in het seizoen van zomer en winter en geen enkele soldaat verdronk en ook leden zij geen enkele soort verlies. De heilige profeet, vrede zij met hem, vertelde dat Hazrat Usman degene was die het meest op hem leek in moraal. Hazrat Abdurrahman bin Usman verhaalt dat de heilige profeet, vrede zij met hem, zijn dochter bezocht en op dat moment was hij Hazrat Usmans haar aan het wassen. De heilige profeet, vrede zij met hem, verklaarde: O mijn dochter, behandel Abu Abdullah, dit wil zeggen Usman, op de meest voortreffelijke manier, want op vlak van zeden lijkt hij het meest op mij onder mijn metgezellen. Hazrat Yahya bin Abdurrahman bin Hatib vertelt dat hij zijn vader hoorde zeggen dat onder alle metgezellen van de heilige profeet, vrede zij met hem, er niemand beter was dan Hazrat Usman in het uitdrukken van zichzelf op een meest uitgebreide en mooie manier, en hij zou nooit onnodig praten. Hazrat Abu Huraira Ziyatala Anho vertelt dat hij zichzelf presenteerde voor de dochter van de heilige profeet, vrede zij met hem, Hazrat Ruqayya Ziyatala Anha. In plaats van Hazrat Ruqayya Ziyatala Anha wordt misschien Hazrat Kulsum Ziyatala Anha bedoeld, want volgens de overleveringen overleed Hazrat Ruqayya Ziyatala Anha in de dagen van de slag bij Badr en Hazrat Abu Huraira Ziyatala Anho aanvaardde 5 jaar daarna de islam en kwam toen naar Medina. Daarom wordt hier misschien Hazrat Kulsum Radiyallahu Anha bedoeld, want zij overleed in 9 Hijra. In ieder geval vermeldt de vertelling dat hij zich presenteerde voor de dochter van de heilige profeet, vrede zij met hem, die de vrouw was van Hazrat Usman Radiyallahu Anhu, en ze had een kam in haar hand. Ze verklaarde: zojuist is de heilige profeet, vrede zij met hem, van hier vertrokken. Ik was zijn haar aan het kammen en hij vroeg mij: hoe vind je Abu Abdullah, Hazrat Usman? Ik antwoordde: hij is uitstekend. Hierop verklaarde de heilige profeet, vrede zij met hem: zo moet je hem ook met respect behandelen, want in zeden lijkt hij het meest op mij onder mijn metgezellen. Ik eindig hier met het vertellen van de overleveringen uit het leven van Hazrat Usman Radiyallahu Anhu. Ik zal vandaag ook enkele begrafenisgebeden leiden en ik zal er enkele details over vermelden.
De eerste begrafenis is van Mubashir Ahmed Rind Sahib, zoon van Ahmed Baksh Sahib, die diende als muallim van Waqf Jadid in Rabwa. Hij overleed op 10 maart. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De overledene behoorde tot het dorp Rinda in het district Dera Ghazi Khan en was een geboren Ahmadi. Hij begon zijn diensten als muallim van Waqf Jadid in Tharparkar in 1990. Daarna diende hij op verschillende plaatsen als muallim en inspecteur. Waar hij ook werd gestuurd, hij toonde altijd uiterste gehoorzaamheid en kwam nooit met een excuus. Hij streefde er altijd naar om zijn waqf met grote oprechtheid te vervullen. Zowel zijn eigen familieleden als anderen hebben verklaard dat hij uiterst hardwerkend, toegewijd aan het gebed, regelmatig in het verrichten van tahajjud-gebeden, een voortreffelijk prediker, een uitstekend spreker, zeer sociaal, gastvrij, opgewekt en een nederig persoon was. Hij sprak altijd zacht en op een zeer lieve manier. Maar als hij ooit iets hoorde dat tegen de Nizam-e-Jamaat of Khilafat was, werd hij als een zwaard zonder schede. En verliet hij die bijeenkomst niet voordat hij die persoon hervormd had. Hij laat zijn vrouw, 2 zonen en 3 dochters achter. Zijn jongste zoon Shazil Ahmed is een 4e-jaar student aan Jamia Ahmadiyya Rabwa. Mogen Allah de Almachtige de overledene zijn vergeving en barmhartigheid schenken. De volgende begrafenis is die van Munir Ahmed Farooq Sahib, de voormalige emir van het district Islamabad. Na een lange periode van ziekte is hij op 9 maart op 84-jarige leeftijd in Canada overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij was een musi en had een wasiyat gedaan tegen het tarief van 1/9. Munir Farooq Sahib, die een ingenieur was, zijn grootvader was Hazrat Munshi Ahmed Baksh Sahib, die een metgezel was van de beloofde Messias alayhissalam. Hij reisde naar Qadian voor de Jalsa Salana in 1903 en hij had het geluk de beit te verrichten in de handen van de beloofde Messias alayhissalam. De vader van de overledene was Dr. Chaudhry Abdullah Ahad Sahib, die een MSc en PhD in landbouw had gedaan. Alleen de meest intelligente studenten waren in die dagen in staat om een doctoraat te behalen. In ieder geval had zijn vader een doctoraat. Zijn vader had ook de kans om te dienen als emir van Layalpur. In 1944, toen Hazrat Khalifatul Masih II, Radiyallahu anhu, de jeugd, in het bijzonder wetenschappers opriep om naar voren te komen en hun leven te wijden, wijdde Dr. Sahib, dit wil zeggen Farooq Sahib's vader, zijn leven en nam ontslag van zijn overheidsbaan en verhuisde met zijn gezin naar Qadian. Tegen die tijd, onder de directe toezicht van Hazrat Khalifatul Masih II, Radiyallahu anhu, was het Fazl-e Umar Onderzoeksinstituut opgericht en Hazur benoemde hem tot directeur van het Fazl-e Umar Onderzoeksinstituut. Hij werd ook aangesteld als wetenschapsleraar in het Talimul Islam College. Farooq Sahib behaalde een graad in elektrotechniek aan de Universiteit voor Techniek en Technologie en werkte vervolgens in het begin van zijn carrière in verschillende functies. Daarna begon hij zijn dienstverband bij de Pakistanse regering in het departement Telegrafie en Telefoon. Tijdens zijn dienst kreeg hij de gelegenheid om in verschillende steden van Pakistan te werken en hij reisde ook naar talrijke landen als vertegenwoordiger van Pakistan. In 1997 ging hij met pensioen als directeur-generaal van Pakistan, telecommunicaties. Hij laat zijn vrouw, 2 zonen en 2 dochters achter. Mogen Allah de Almachtige zijn kinderen in staat stellen zijn voorbeeld te volgen. Tijdens zijn verblijf in Rawalpindi had hij de gelegenheid om te dienen als Qaid Majlis Khudamul Ahmadiyya van zijn district. Dit was tijdens de uitdagende en tumultueuze tijden van 1974 en hij had de gelegenheid om in die tijd te dienen. In 1977 vestigde hij zich permanent in Islamabad en kreeg hij de gelegenheid om in verschillende hoedanigheden te dienen.
In 1990 kreeg hij de kans om te dienen als Naib Amir I en na zijn pensionering presenteerde hij zijn waqf aan Hazrat Khalifatul Masih IV, rahimahullah. Nadat zijn waqf was goedgekeurd, kreeg hij de verantwoordelijkheid om te dienen als Amir van de stad Islamabad en ook van het district in 1991. Hij heeft zich ook ingespannen voor de oprichting van de digitale centrale om de toegang tot direct bellen in Rabwa mogelijk te maken. Hij was ook lid van het Centrale Comité van Financiën en een uitvoerend lid van de IEEE. Hij had de gelegenheid om te dienen in verschillende hoedanigheden en ook in verschillende erefuncties. In 1996 benoemde Hazrat Khalifatul Masih IV rahimahullah hem tot directeur van de Fazl-e Umar Stichting en hij bleef deze rol vervullen tot aan zijn overlijden. In 1980, tijdens het tijdperk van Hazrat Khalifatul Masih III rahimahullah, werd er gelegenheid van Jalsa Salana een groep van ingenieurs gevormd om de buitenlandse gasten van vertalingen te voorzien en de overledene leverde hiervoor een grote inspanning. Hij was in staat om daar een opmerkelijke bijdrage aan te leveren. Munir Farooq Sahib had ook de algemene leiding van dit groep. Toen Hazrat Khalifatul Masih IV rahimahullah in april 1984 naar het Verenigd Koninkrijk emigreerde, kwam hij hier regelmatig om de Jalsa bij te wonen en hij kreeg de verantwoordelijkheid toevertrouwd om de gasten van vertalingen te voorzien. Hij vervulde deze taak op een voortreffelijke manier. Hij werkte met grote inzet en gedurende zijn tijd als Amir van de Islamabad Jamaat werden vele gebouwen van de Jamaat gebouwd. Een van zijn zonen zegt: hij zou zijn kinderen altijd adviseren om volledig deel te nemen aan het werk voor de Jamaat. Hij liep altijd voorop om zijn diensten aan te bieden aan de Jamaat, ondanks zijn werk voor de regering. Hij ging van zijn werk rechtstreeks naar de kantoren van de Jamaat en vervulde de verantwoordelijkheden die hem waren toegewezen. Elk jaar reserveerde hij zijn vakantie speciaal voor Jalsa Salana UK. Omdat hij een Ahmadi was, werd hij tijdens zijn dienstverband uitgezonden om te werken in een ver afgelegen plaats in Dera Ismail Khan. Op dat moment zei de premier Bhutto dat hij niet opnieuw in Islamabad geplaatst mocht worden, maar Allah overlaadde hem met zijn genade en hij werd opnieuw in Islamabad geplaatst. En van daaruit had hij de gelegenheid om naar verschillende landen te reizen om de regering te vertegenwoordigen. Mogen Allah de Almachtige hem vergiffenis en barmhartigheid schenken. Het volgende begrafenisgebed is van de gepensioneerde brigadier Mohammed Latif Sahib, de voormalige emir van het district Rawalpindi. Hij overleed op 28 februari op 77-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Brigadier Latif Sahib aanvaarde Ahmadiyyat samen met zijn vader rond 1955. Zijn vader overleed in 2000, waarna Brigadier Sahib de enige Ahmadi in zijn familie was, dat is los van zijn eigen kinderen. Hij heeft een vrouw, 2 zonen en 2 dochters. Mogen Allah de Almachtige zijn kinderen in staat stellen om ook in zijn voetsporen te treden. Na zijn pensionering in 2000 besteedde hij al zijn tijd aan het dienen van de gemeenschap. Hij was secretaris van Umur-e Amma en plaatsvervangend emir van het district Rawalpindi. Hij had de eer om van 2019 tot aan zijn overlijden in 2021 te dienen als emir van het district Rawalpindi. Hij had de eer om de gemeenschap ongeveer 20 jaar te dienen. Hij was zeer meelevend en zorgzaam voor de armen. Hij verleende zijn diensten aan de gemeenschap en beschouwde dit als een zegen van God en hij raadde zijn kinderen aan hetzelfde te doen. Zelfs tijdens de ernst van zijn laatste ziekte, wanneer hij door een ambtsdrager werd opgeroepen, ging hij onmiddellijk, zonder zich ook maar in het minst zorgen te maken over zijn ziekte. Hij had kanker en onderging tegelijkertijd een behandeling. Desondanks was hij altijd bereid te dienen. Hij weigerde dit nooit. Mogen Allah de Almachtige hem vergeving en barmhartigheid schenken.
Het volgende begrafenisgebed is dat van Konuk Beg Umur Bekuf Sahib, een Ahmadi uit Kirgizië. Hij overleed op 22 februari op de leeftijd van 67 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De nationale president van Kirgizië, Ilyas Kubatov, schrijft: Ik heb Konuk Beg Sahib meer dan 15 jaar gekend. Hij was een van de pionier Ahmadis in Kirgizië, nadat hij in 2000 Ahmadiyyat had aanvaard. Hij was een zeer oprechte en loyale Ahmadi. Hij nam altijd deel aan programma's van de gemeenschap, doneerde regelmatig aan Jamaat Chanda's en andere financiële offers en kwam zijn beloften op tijd na. Hij was regelmatig in het verrichten van zijn 5-dagelijkse gebeden en het Tahajjud-gebed. In de tijd van de Sovjet-Unie en in zijn jeugd bekleedde hij goede posities bij grote organisaties en commerciële bedrijven in het land en zij prezen hem allen om zijn eerlijkheid, goede manieren en harde werken. Toen hij tegen het eind van zijn leven niet meer werkte, verkocht hij boeken, vooral islamitische boeken. Zelfs voordat de godsdienstige activiteiten van de Jamaat in Kirgizië regelmatig werden gehouden, verspreidde hij de literatuur van de Jamaat en de vertaling van de heilige Koran onder de mensen. Als gevolg van zijn prediking bracht hij de boodschap van Ahmadiyyat aan veel mensen over. Hij laat zijn vrouw en een zoon van 7 jaar oud achter. Dit is zijn tweede vrouw. Hij was gescheiden van zijn eerste vrouw en heeft oudere kinderen, met haar die misschien geen Ahmadis zijn. Mogen Allah de Almachtige hen in staat stellen Ahmadiyyat te aanvaarden. Mogen Allah de overledene vergiffenis en barmhartigheid schenken. De missionaris schrijft: nadat de Russische vertaling van de heilige Koran was gepubliceerd, wees Konuk Beg Sahib op enkele fouten. Dus zei ik tegen hem om de hele Koran te lezen en te herzien. Hij voltooide deze taak binnen 10 tot 15 dagen door de hele heilige Koran met de vertaling te lezen en de fouten te markeren. De missionaris schrijft vervolgens: Konuk Beg Sahib verrichtte zijn wassingen met de grootste zorgvuldigheid voor de gebeden, en men zou jaloers worden bij het zien van de manier waarop hij zijn gebeden verrichtte. Uzgin Baif Artur Sahib zegt: in werkelijkheid is Konuk Beg Sahib degene die de boodschap van Ahmadiyyat aan mij heeft overgebracht. Elke keer dat ik vragen stelde, antwoordde hij me op een verbazingwekkende manier en zijn antwoorden waren vervuld van logica, rede en wijsheid. Konuk Beg Sahib bezat een zeer hoge moraal en was een geduldig en verdraagzaam persoon. Het is dankzij zijn moraal en deze kwaliteiten dat ik tot de gemeenschap ben toegetreden. Toen ik hem opdroeg om regelmatig vrijwillig te vasten en gebeden, vastte hij op maandag en donderdag. Dus toen hem werd verteld dat hij 1 dag van de week moest vasten, zei hij: ik vast zowel op maandag als op donderdag, zodat ik aan elke oproep van Khilafat kan beantwoorden. Hij was een verwente toegewijde van Khilafat en luisterde regelmatig naar de vrijdagpreek in het Russisch. Hij was een uiterst nederig en zachtmoedig persoon. Hij was erg opgewekt en zoals ik al zei, was hij gepassioneerd om mensen op te roepen tot God de Almachtige. Mogen Allah de Almachtige hem vergeving en barmhartigheid schenken. Mogen hij de rang van alle overleden leden verhogen en hun nageslacht in staat stellen hun deugdzame daden voort te zetten. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.